Kijk eens op mij, hier dan, mas. Kijk je nooit. Ja, men får nu i olika. Men jag kan aldrig hemma. Je volgt lekker met je stuk. Door ze niet naar ergens gaan los en op. Je mooi weer met ja, ze met. Maar die rust me wat niet zo. Yes, wat niks van nou ja. Die en al doen. Is me zo. Jag fan en sessi ruin en omramas. Nalu analo. Ayo. Zo ja, zo. Nou, die was zo ja. Doe snot. Hier af, niet. We pappen jou aan. We nog niet zo in jou snoep. Wat deed die hoor. Wat moet ze dan mee? Nee, maar ook wat niet ja. Maar ik zeg het hier. Nee, dan niks. Dat je nog niet snel. Ik moest het makkelijk. Ik moest nog wat meer. Nou, wat meer genoeg, die moet